beeld wat hier achter ons staat van Anish Kapoor is toch ook wel dankzij het aanjagen van de burgemeester tot stand gekomen. Ja, hij heeft een hele subtiele en tegelijk een hele confronterende zelfspot en humor. Dus hij kan mensen enorm afzeiken, maar dat doet hij dan wel waar je bij staat. Dat hij met zijn relaties in de vastgoedsector en in Den Haag een hele grote ontwikkeling heeft gespeeld bij wat we inmiddels hier hebben staan. Ja, hij doet ook mee, hij is er ook voor je. Dus zelfs in zijn drukke agenda maakt hij tijd, denk ik, voor de gewone man. Iemand die heel kordaat is, die weet wat hij wil, die zijn keuzes ook maakt en die bereid is om soms even net een stapje te gaan waar anderen niet durven of niet willen gaan. Ze past ook in de Tilburg eigenlijk, dus een halve Tilburger. En dat is ook heel belangrijk voor een burgemeester, of niet dan? Wij hebben jaren terug een brand meegemaakt. Toen zijn wij hier naar het Hotel Mercure geplaatst. En daar is hij ook gekomen en hij heeft ons toch toegesproken. En dat vonden wij toch allemaal eigenlijk wel heel fijn. En er zijn toch heel wat projecten losgetrokken. Als je kijkt op Stappen voor, in de binnenstad, in de spoorzone, Koningsoord, Beko Enschot. Er zijn vele voorbeelden te noemen in stedelijke ontwikkeling, waar we cruciale stappen hebben gemaakt de afgelopen tijd. Nou, een goed georganiseerde mens. Beter kan ik het niet zeggen. Dat snapte wel, een goed georganiseerde mens. Ja, dat is hier, meer kan ik niet zeggen dus. Ik hoop van harte dat u de ontwikkelingen in de binnenstad van Tilburg blijft aanschouwen. Weet dat we met passie en strijd voor onze binnenstad blijven knokken. Mocht er ooit een prijs komen voor beste city marketeer van de stad, dan win jij, want je hebt dat altijd gepromoot. Ik wil u alle goeds toewensen de komende jaren. Een goede gezondheid en fijne, goede, gezonde, gelukkige jaren toegewenst. Dankjewel voor de manier waarop je ons werk hier in Tilburg-Noord serieus hebt genomen. Niet alleen het ronde tafelhuis, maar de hele ontwikkelingen in de wijk. Ik wil je bedanken voor alles wat u voor ons hebt betekend. En ik wil je heel veel plezier en rust wensen voor de komende tijd natuurlijk. Ik was een jonge wethouder toen ik begon, maar met ervaring 7 jaar met jou, die tellen volgens mij dubbel. Dus dankjewel en graag tot ziens in Tilburg.